is dit, KitKat? Dat is niet te omschrijven, eerlijk gezegd. Na zoveel jaren, ja, het blijft wel in je achterhoofd zitten, maar om nog te denken dat dat ooit nog terugkomt en dat je die ooit nog kan zien, ook nog levend, überhaupt, na zoveel jaren. Dus ja, ik heb geen woorden voor. Het is natuurlijk wel heel bijzonder dat na 9 jaar een kat weer teruggaat naar zijn huidige eigenaar, die misschien inmiddels ook al wel weer andere katten heeft. Dus... Je had er niet meer op gerekend? Nee, ik heb ook al ondertussen 3 katten, dus dat wordt een hele helse om dat weer samen te krijgen. Maar we gaan het zeker proberen, absoluut. Ja, KitKat is gevonden in Leeuwarden. En hebben we de chip uitgelezen. En op dat moment kwam de registratiebank NDG van de chipnummers. En die zeiden, hey, wij hebben nog een adres. Waarop wij meteen een brief geschreven hebben aan de eigenaar. En die reageerde ook heel snel. Dus de volgende dag kwam de eigenaar aan de telefoon. Hoe is hij dan van Marrum naar Leeuwarden gekomen, denkt u? Ja, ik denk, en dat klinkt misschien heel raar, maar met de bus of iets dergelijks. Mijn vriendin destijds nam altijd heel vaak de bus. En we vermoeden allebei dat hij toen een keer mee is gelopen, de bus in is gestapt en toen in Leeuwarden terecht is gekomen. Ja. Hoe ging de eerste ontmoeting? Redelijk makkelijk. Hij kwam al naar ons toe en hij likte mijn handen al. Dus er zit toch wel een vorm van herkenning in en dat is wel geruststellend. Nu wordt het een langzaam proces om dat toch weer op te bouwen. Ja. En hoe ziet u de toekomst met KitKat nu voor u? Hij wordt de binnenkant. Die gaat niet meer naar buiten.